Voor Gerrit Hendricks was het donderdag een speciale dag. Na 12,5 jaar reed hij zijn laatste rit in Wensbus Merselo-Vredepeel. Want waarom ben je daar ooit mee begonnen? Ja, waarom? In Merselo wonen 2 dames. En een van die dames heette Hanneke en die zegt: zou jij niet eens in die Wensbus willen rijden? Ja, Hanneke, ik doe dat voor jou. Ik ga het proberen. Ja, en als je er eenmaal in zit, ja, daar stop je niet. Hè. Dan gewoon eerlijk, het is hartstikke leuk, het is me goed bevallen. En die 12 jaar, ja, die zijn eigenlijk veel de vlucht voorbij gegaan, maar ja. En van de overheid mogen wij als vrijwilligers niet langer rijden, 80 jaar en dan is het afgelopen. Ik kon nog makkelijk 10 jaar meegaan. Maar... Dus als het aan jou lag, dan was je nog niet gestopt? Nee. Dan ga ik gewoon door. Hè. Dus... En ik heb best wel veel hobby's, dus dit past er mooi in. Eerst heb ik iedere week gereden en nu hou ik iedere 14 dagen donderdags. Ja, dat weet je. En dan doe je dat gewoon. Dat hoort erbij. En hoeveel ritten heb je dan op zo'n dag? Ja, het varieert. Dat varieert van 9 ritten tot 15, 16. Het varieert een beetje. Het is wel, het enige is, een voorbeeldje, als iemand te laat is en ik stond al 10 minuten te lang te wachten, ik dacht, ik zal hem eens bellen. Oh, ik ben in slaap gevallen. Ja. Dus, en dan moet je tegen die klok gaan rijden, want anders haal je het niet. Dat is een beetje een nadeel, maar voor de meer rest, prima. Ik ben niet iemand die graag alleen is. Daar heb ik heel veel moeite mee. En dan, als je dan de Wensbus rijdt, dan heb je weer een dag om helemaal op te vullen. En dan kun je wel praten met al die mensen die je vervoert. Hè. Dat is wel leuk werk. Hoe was het om bij Gerrit achter in de bus te zitten? Hartstikke gezellig. Ja, altijd fijn. Goed, heel goed zelfs. Dus altijd netjes op tijd opgehaald en weer netjes hier terug naar huis gebracht. Altijd mooi op tijd naar huis. Altijd spraakzaam, ja. En gaat u Gerrit missen? Ik denk het wel. Ja. En vooral 's middags hoor. En wat vindt u er dan van dat hij ermee moet stoppen? Heel jammer. Ze hem best gaan missen. Ja. Ik mag van mij blijven. Maar of ze dat daar goed vinden, dat is een vraag. En welke rit zal je nooit vergeten? Er zijn wel eens ritjes dat je iets overkomt. Daar bedoel ik mee. Je raakt iets met de bus. Dat was Novendo, dat weet ik nog wel. En dan, ja, dan moet je tegen Herman zeggen en dan zegt hij Herman, ach, jongen, we zijn verzekerd. En dat was Novendo een ritje, maar ja, als je die leeftijd hebt, zoals ik, dan maak je daar niet meer zo druk over. Ik heb wel eens gehad, dan moet ik op een adres zijn en dan sta ik daar te wachten. En dan 25 meter verder staat de passagier te wachten. Ja, en dan belt Herman op, hé, waar ben je? Ja, ik sta hier op een goede plaats. Ik kijk eens even, zit hij verder. Ja, en daar staat mevrouw op de parkeerplaats te wachten, ja. Dat zijn van die dingen die overkom je wel eens, maar dan is Herman meteen alert. Om dat te regelen, ja. Wat ga ik het meeste missen? Ik denk, we hebben altijd een middag dat we een lekker dinertje hebben en een barbecue en dat ga ik wel missen. Dat vind ik altijd lekker. Om dat samen met je collega's, je vrijwilligers, ja, dat mis ik wel.